Al een aantal keer is er een sponsoring organiseren bij het Abel Enstra Stadion in het Heerenveen. Komende 15 mei staat de volgende rin op de planning. Voetbalvereniging Broekster Waarden uit Damwaard zal hier om meedoen. De sponsorloop is rondom het Abel Enstra Stadion. De band tot en met Jochen hier die gaan een afstand van 1 kilometer. De band tot en met Tove hier die gaan een afstand van 2,5 kilometer. Daarnaast zijn er ook nog een aantal side events rondom en in het stadion van Heerenveen. Band maakt zich net al in de kongens mijn team wat te winnen, maar die maakt zich individueel kongens op leuke prijzen van Heerenveen. Amateurvereniging beziek je zo volle mogelijk geld in te zamelen voor haar club. Maar bij Broekster Waarden is er nog een ander doel. We hebben besloten om de opbrengst net al naar de club te doen, maar een groot deel daarvan te doneren aan Stichting Prins Max. Ja, en wat is Prins Max correct? Stichting Prins Max die zet zich in om stress en angst te verminderen in het ziekenhuis en dan met name op de bannenafdeling. Stichting Prins Max is een stichting wat we hebben hier in het dorp en dat heeft wel een bepaalde verbinding met Broekster Waarden. Ga je met een bepaald geldbedrag in de holle wat je hem hel je willen? We gaan net een bepaald geldbedrag in de holle, maar we willen natuurlijk wel zoveel mogelijk geld ophalen. En dat hopen we op deze manier te doen. Hoe kunnen mensen je hem sponsoren? De band heeft een eigen actiepagina en daarmee hebben ze een flyer gekregen en daarmee zijn ze ons de dwaren en op social media is het daar gebruik van mij en daar kunnen mensen zich aanmelden die kunnen doneren.